Hi. Griep. Sorry? Griep. Griep. Ja, gewoon. Wetenschap. Gewoon verkoudheid. Gewoon verkoudheid. Dus. Griep. Waar komt dat? Is dat uw achternaam of uw voornaam? Achternaam. Ah, oké. Mijn voornaam is Gerard. Gerard. Gerard Griep. Ja. Oké. Erik. Erik. Bas. Hi. Ja, dat was wel leuk hè, want we reden Ja, ik zag je. we rijden net een straatje in, we zwaaien naar elkaar, komen we weer via een omweg dit straatje uit en dan komen jullie weer tegen. Ja, Ja, ik moet hier naar de bolder. wat is de bolder? Dat is een zorgcentrum voor Oké. oudere mensen. Dus, En dan bedoelt u meneer Griep? bijvoorbeeld. Ja. Dus je hebt 2 bejaardentehuizen hier in Zwart. Eén aan de Autoweg, daarachter bij Maasbrachtbeek. Daar heb je er een liggen en hier heb je dan de bolder. Oké. Zorgcentrum. Maar hier zit je hier niet leuker in verband met haventje en bedrijvigheid en... Ja, dat zonder meer. Dus, Als je uit de voeten kent, dat je zelf kent. Maar ik ken niet. Dus. Ik ken zelf niet. Kunt u helemaal niet meer lopen? Ja, met een rollator. Een klein eentje. Hoge rollator. Een hoge. Ik ben 3 keer geopereerd van hernia. Ai. Anders dat water wil ik wel hoor. En daar ben ik op geboren. Op het water. Ik wilde, mag ik Gerard zeggen? Ja. Gerard, ik wilde al vragen, want dat vind ik het leuke aan Maasbracht. Maasbracht is een heel apart dorp in Limburg, omdat heel veel mensen die gevaren hebben, Hier wonen, ja. ja, die wonen hier, die zijn hier blijven plakken, omdat je hier toch nog altijd de verbinding met de binnenvaart hebt. Ja, hè? maar dat was de grootste binnenhaven van Nederland. hè? Ja. Maar u bent echt op het water geboren? Ja. Daar heeft hij ook Met mijn zijn 57 jaar ben ik eraf gegaan voor dat schip. Toen moest ik wegens de operatie stoppen. Ook vanwege die hernia. Dat moet toch wel pijn aan het hart hebben gedaan. Ja. Knopje omdraaien en zeggen klaar. En dat kunt u. Gelukkig wel. En wat bent u daarna gaan doen? Gewoon niks meer. Een beetje vrijwilligerswerk. Zoals? Nou, kopjes wassen 's morgens en een boel een beetje opruimen. In het Nee, nee? nee, daar ben ik. Vroeger had je hier in Maasbracht het KCC. Dat is, later is dat een uitgaanscentrum geworden en nu is het verkocht en die maakt er dan een woning van. Oké. Maar daar kwam eigenlijk alles bij elkaar, dus bij het KCC. Dus begrafenis werd daar gehouden en eigenlijk alles. Kaartavonden, bingoavonden. Maar waarom is dat niet meer? Waarom zijn de kroegen weg? Ja. Waarom zijn de dingen weg voor de jeugd allemaal? Maar Verandert allemaal, hè? Kost allemaal geld. en KCC, waar stond dat voor? Weet u het? Katholiek, Schippers, Cultureel Centrum. Oké. Zoiets Ja, in ja, die geest. zoiets. Hè. Hey, en daar kwam u ook vaker? Nou, morgens ging ik er altijd helpen. Tot de middag en dan ging ik weer naar huis, want ik heb hier vlakbij gewoond. En nu zit ik hier, net hier om de hoek, te Wolde. Bevalt dat? Ja. Ja? Maar heeft u nog contact met mensen die vroeger ook gevaren hebben? Ach, ja, telefonisch. Hè. Oké. Mijn heumse vader heeft ook gevaren vroeger. Ja, want ik was er aan hem was ik nog niet toegekomen. Dus, maar, Nee, maar eigenlijk heb ik, maar tot ik 5 jaar was. Dus heb ik gevaren. tot uw 5e jaar? Ja. Ehm, Dus, want toen zijn we aan de, ja misschien zelfs tot 4,5, wie zal het zeggen. Toen zijn we eigenlijk aan de wal gekomen en mijn vader is eigenlijk kort daarna overleden. Dus zodoende. Was dat ook de reden? Ja. Was uw vader ziek? Ja, leukemie. Tenminste, ja, een soort kanker, leukemie. Dus bloedziekte. Goh. Dus. En vrij jong. Ja, als u 4,5, 5 was. Ja. Dus. En heeft u die vaderfiguur gemist in uw jeugd? Ik denk het wel, maar zou ik zo niet kunnen zeggen. Ja, u wist niet beter. Nee. Waarom? Was het een groot gezin? We waren met
7e. Er is er ene verdronken in Dordrecht, die is overboord gevallen toen hij 5 was. Jezus. Toen waren wij 3. Dus, en zo ging de familie verder. Dus toen mijn vader, ruim 25 jaar geleden, mijn tweelingbroer. Dus, en vorig jaar mijn vrouw. Dus. Dat is Alles of niks. nou ja, alles of niks. Ja, hoe moet je het anders zeggen? Dus, Nou ja, u heeft het leven wel heel rauw opgediend gekregen dan. ja, daarom. Dus als ze me nou ook vragen hoe gaat het, zeg ik in eerste instantie kut. Ja? En daarna gaan we in het gesprek verder. Dus dan weet je gelijk hoe het voor ons staat. Goh. En zo werkt dat. Dus. Buiten de gebreken mag hem niet kwaad. Sorry? Buiten de gebreken mag hem niet kwaad. Nee. Die houden we erin, Gerard. Buiten je gebreken mag je niet klagen. Hey, en, ben je nu met vrijwilligerswerk bezig? Nee, dit heeft mijn vrouw vroeger gedaan. Toen woonde ze bij ons tegenover. En op een gegeven moment werd zijn vrouw steeds slechter. En toen gingen ze met de auto boodschappen doen. En op een gegeven moment deed zij alleen dan de boodschappen voor hun. En toen werd het wassen overgenomen. Ja, en zo is dat erin gerold. Dus, en nou doe ik het beetje voor hem. Dus, ik kon moeilijk zeggen van, nou mijn vrouw weg, arrivederci, auf Wiedersehen, jij ook weg. Dat ging niet. Nee. Dat kun je niet maken. Dus, Maar u doet dit met frisse tegenzin? elke keer. Elke keer. Dus inmiddels ook wel vriendschap opgebouwd? Ja, maar die was vroeger er al. Ja. Dus, Ik heb vroeger zijn opa en oma goed gekend, Ja. zijn vader Ook nog? en moeder. dus is bijna een familielid, joh. Dus. Heeft u uw opa en oma wel nog gekend? Bewust? Mijn oma's wel, mijn opa's niet. Dus Gerard heeft u ook veel kunnen vertellen over... Gerard die vertelt mij wel Uw regelmatig ouders, uw dingen opa en oma? over vroeger. Ja. Dus, en dan kom je wel wat te Ik weten. heb heel de familie Dus, zo'n beetje gekend. Ja, ik ben de jongste niet meer, dus... Meent u dat nou? Ja. Ja? Hij is een weekje ouder als mij. Gisteren geboren en vandaag verder gegaan, hè. Ja. Dus hij is gelijk groot gegroeid. Hoe vaak ziet u elkaar in de week? Minimaal 2 keer. Oké. Want ja, ik moet de was opkomen halen, ik moet de was weer terugbrengen. En dan doen we meestal koffie drinken, en een beetje ouwe hoeren en zo. En dan zo op die manier. Heeft u kinderen? Nee. Niet? Nooit van gekomen? Mevrouw een zware operatie gehad en ging niet meer. En uw vrouw is ook weggevallen? Mevrouw die wordt volgende maand 7 jaar overleden. En zodoende is hij in de bolder gekomen. Zo'n beetje. Toen kwam de bolder, die gingen ze oprichten. Ik zei, nou dan ging ik daar terecht, want ik kon zelf niks meer uit de voeten. Ik heb maar één hand, dus gaat ook niet. Hoe is dat gebeurd? Tussen de anker hier van het schip. Even niet opgelet? Ja, uitgegleden en in de pak. Maar ja, het wordt, in november wordt het 75 jaar. Dat u die kwijt bent? Ja. Goh! Ik ga niet naar uw leeftijd vragen, maar kun je nagaan hoe lang het geleden is dat u al op de boot zat? Ja. Ik ben op 90, mag je gerust weten. Mag je gerust weten. Dan krijg je tot niks dat je doet. Nee. Voelt u zich wel eens eenzaam? Nee. Niet. Gelukkig. Want wat zijn uw hobby's? Een beetje lezen, een beetje puzzelen, een beetje tv kijken. En een telefoontje af en toe. Ja. Schuine moppen vertellen tegen elkaar? Nou, nee, Nee, dat valt mee. we blijven Dat netjes. valt mee. Oké. En wel eens eenzaam? Ja, s'avonds. De standaard.
Als je zoveel mensen al bent verloren in je omgeving. Ja, maar je moet rekenen, overdag komen bekende familieleden komen dan langs. Ja, en dan 's avonds af en toe. Maar ja, dan kun je gewoon hardop zeggen, 's avonds ben je alleen. Ja. Zit je alleen voor de televisie te kijken. Dus. En dat zal blijven, voorlopig, denk ik. Hoop je nog eens een keer iemand tegen te komen? Je zegt nooit nooit. Oké, Dus, een maatje. wie zal het zeggen? Dus. Heb je kinderen? Ik heb 2 kinderen, ik heb 6 kleinkinderen. Dus ik kan alle kanten uit. Maar die zijn nog 's avonds niet, hè? Nee, Nee. die zijn thuis. Ja. Want die hebben er eigen gezin. Ik vond het wel heel gezellig om jullie even te ontmoeten. Weer wat anders, hè? Ja! Gerard, dankjewel. En een fijne dag verder.